Goes maakt toekomstplannen voor 2030. Het is dinsdag 6 april. Dit is Zeeland Nu. Clusteren van winkels in binnenstad. Sluiting naar agressiviteit. En activiteiten buiten sleutel tot herstel. Goedenavond. Goes gaat op de schop. De binnenstad moet aantrekkelijker worden voor bewoners, winkelpubliek en toeristen. Er is een plan in de maak waarin wordt beschreven hoe dat moet. Binnenstad 2030. Maar door de coronacrisis liep dat plan vertraging op. Maar deze crisis heeft ook weer voor belangrijke nieuwe inzichten gezorgd. De Goese binnenstad, wat zou er beter kunnen? Beter kunnen? Poeh. Nou, deze winkels misschien een beetje vullen. Die zijn leeg, hè? Ja. Ietsje meer winkels misschien, er worden nogal veel gesloten. Winkeliers hebben wel een idee wat er in de binnenstad moet gebeuren. Nou, sowieso meer parkeerruimte voor de mensen. Iets van kunst in de stad. Een beetje meer sociale voorzieningen. Meer groen zou ook al meer aanspreken. En meer zitgelegenheden voor mensen. Dat ze langer hier kunnen verblijven. Waar moet je op letten, wil je ondernemers in de binnenstad houden? Dat je met elkaar goed gaat meebewegen naar uiteindelijk wat de consument dus wilt. Want de consument wil nog steeds naar de binnenstad. Wat kunnen ze verbeteren? Ja, misschien meer eens aanwijzingen waar dus welke straat waar is. Anders moet je iedere keer op je mobieltje kijken van waar is de lange voorstraat van. Ja, als je hier niet al dagelijks komt, dan weet je de weg niet. Dan kan je heel concreet zeggen, we hebben een parkeergarage nodig. Of we hebben een beter bewegwijzeringssysteem nodig. Maar dat is een oplossing die je gaat bedenken voor eigenlijk een kans die we vooral willen benutten. En dat is dus dat aantrekkelijk blijven voor de bezoeker van onze binnenstad. Ja, in de studio wethouder Kees Pillen. Meneer Pillen, u heeft dit dossier in uw portefeuille. Ja. Het plan Binnenstad 2030 wordt deze week gepresenteerd aan de gemeenteraad. Wat krijgt die te zien en te horen? Ja, wij willen allereerst de binnenstad van de gemeente Goes veel aantrekkelijker maken. Daarbij kijken we bijvoorbeeld naar de vergroening van de binnenstad van de gemeente Goes. En daarbij kijken we ook naar het mogelijk maken van om weer te gaan wonen in de binnenstad. Meer wonen in de binnenstad dus? Ja, en tenslotte proberen we natuurlijk ook te kijken naar het kernwinkelgebied. Want je kunt je afvragen of dat nog... De winkels zijn nu te verspreid over de binnenstad van Goes. Juist, ja. En we kijken of we dat kunnen clusteren. Ja. U was al een tijdje bezig met dat plan, Goes 2030, of liever gezegd Binnenstad 2030. Ja, en toen was daar opeens corona. Heeft dat de dingen nog veranderd? Nou ja, we hebben ook wel inzichten gekregen door corona. Bijvoorbeeld hebben we gezien dat door de verruiming van de terrassen... dat we ook anders zijn gekeken naar de binnenstad. We hebben ook maatregelen genomen als het gaat om verkeer. En we hebben autoluw maken? We hebben het autoluwe binnenstad hebben ook een positieve ontwikkeling van gezien. Net als die grote terrassen, een positieve ontwikkeling. Zeker, ja. Ja. Want uit een onderzoek, van een eerder onderzoek voor corona... van Locatus bleek dat Goes relatief zwaar getroffen werd... door ook weer die coronamaatregelen. Dat was een onderzoek inderdaad tijdens die coronaperiode. Omdat er in Goes heel veel kledingzaken zitten, horeca, schoenenzaken... die allemaal dicht waren. Hoe is de situatie nu in de Goese binnenstad? Nou, wij kennen dat rapport van Locatus ook... Dat is natuurlijk echt gebaseerd vanuit de nationale context. En als je echt inzoomt op de Zeelse situatie... dan is dat beeld wat genuanceerder. En dan zie je dat in Goes de leegstand vergelijkbaar is... met gemeenten en steden om ons heen. Dus wat dat er gaat zijn we wel alert. Maar we zijn niet per se bezorgd. En we denken dat er ook gewoon veel kansen zijn. En nu in de coronacrisis zijn er ook zelfs nog 3 winkels bijgekomen. Oké, nog heel even kort. Dat parkeren in de binnenstad waarover werd gesproken. Er zit mogelijk een nieuwe parkeergarage aan te komen. Nou ja, we kijken, als je de binnenstad autoluw maakt... dan kijken we naar bijvoorbeeld naar de randen van Goes. Moeten we daar wat meer parkeergelegenheid creëren? Ja, en dan is een parkeergarage een idee... Maar om op voorhand dat nu al te zeggen, dat is nog te vroeg. Dat gaan we onderzoeken en we gaan dat allereerst bespreken met de gemeenteraad... en met stakeholders en met andere ondernemers in de binnenstad. Want uiteindelijk doen we het voor hen. Wethouder Kees Pillen van Goes, dank u wel. In de Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam liggen 29 Zeeuwen met corona. Sinds november is dat aantal niet onder de 20 geweest... en de afgelopen weken kruipt dat aantal juist weer telkens richting de 30. Naast de Zeeuwen zijn er ook nog 5 coronapatiënten overgenomen... van ziekenhuizen uit Zuid-Holland. En van het totaal aantal coronapatiënten in het ADRZ en Zorgzaam... ligt ongeveer een derde op de intensive care.
In de afgelopen week zijn ook 6 patiënten aan corona overleden in de ziekenhuizen. De rechtszaak rond de moord op een bejaarde vrouw in Oostkapelle gaat waarschijnlijk volgende maand van start. Dat is vandaag duidelijk geworden tijdens een voorbereidende zitting. De laatste onderzoeken zijn volgende maand naar verwachting klaar. Een 78-jarige bewoonster van Park Zonnehoven bij Oostkapelle werd in mei 2019 doodgestoken. Een buurman wordt daarvan verdacht en hij zit sindsdien in voorarrest. Kringloopwinkel Terre des Hommes in Middelburg is tijdelijk gesloten door agressie in de winkel. Een klant kreeg te horen dat hij niet mocht winkelen zonder afspraak. Waarop de persoon dit mandje richting kassa gooide, vertrok en in het weggaan deze hele tafel leeg trok. Met allemaal scherven op de grond en gedoe. De afgelopen periode hadden we al regelmatig mensen over de vloer die geen afspraak hadden en zeer ontevreden wegliepen. Die agressie is volgens psycholoog Huibrecht Boluit uit Middelburg wel te verklaren. Die lockdown wordt steeds vernieuwd met een vervolglockdown. Maatregelen zijn nooit weggenomen. Dan zien we dat het intern kunnen verwerken van die spanning uiteindelijk overgaat in het actief uitageren. Dus naar buiten toe de emotie laten weer klinken. Reisorganisatie D-Reizen met 5 vestigingen in Zeeland is failliet verklaard. Het bedrijf wordt naar eigen zeggen enorm getroffen door de coronacrisis en heeft geen geld om de reizen die door corona niet door zijn gegaan terug te betalen aan de klanten. Voor de medewerkers van een ander reisbureau in Zierikzee kwam het faillissement van hun collega's bij D-Reizen niet echt als een verrassing. En dan hoop je eigenlijk toch dat, dat er financierders zijn die met een oplossing komen of een andere partij die de boel weet te redden. Ja, dat is helaas niet gebeurd. Travel XL heeft naast een reisbureau ook bussen en taxis. Dus de medewerkers maken zich tot op heden geen zorgen voor de toekomst. Het is wachten op de overheid totdat ze zeggen dat er bepaalde landen op code geel kunnen. En dan staan wij weer klaar om die reizen te boeken. Want we hebben er echt wel weer zin in. Samen bewegen, het liefst buiten in de natuur, is van levensbelang. Dat zegt Jan van Blarikom, directeur van Zeeuwse Gronden. Een instelling voor mensen met ernstige psychiatrische problemen. Na een jaar corona maakt hij de balans op voor de geestelijke gezondheidszorg in Zeeland. Binnenblijven, niks kunnen, is funest voor de geest en uiteindelijk ook het lichaam, zegt hij. We spraken hem tijdens een activiteit van Zeeuwse Gronden in de buitenlucht. Een schoonmaakactie op het eiland van de Meijer bij Terneuzen. Oké, dus hier zijn de vissersplekken. En ze zullen op een gemakje aan de rand lekker te vissen. Jan van Blarikom is directeur van de geestelijke gezondheidsinstelling Zeeuwse Gronden. Hij is een man van Practice What You Preach. Wie wat meer kan en mag, staat bij hem en zijn organisatie bewegen en buiten zijn met stip op 1. De vuilniszak begint al aardig vol te geraken. We gaan heel veel wandelen. Dat deden we al. Zeeuwse Gronden is echt een organisatie die probeert herstel door natuur te bevorderen. Maar wat we nu nog meer doen is met hun gaan wandelen en klusjes buiten doen. Zoals we daar vandaag ook mee bezig zijn. En wat merkt u dan als u dat doet? Als u dus inderdaad letterlijk met de cliënten in beweging komt? Nou, dan zie je mensen opleven. Dan zie je echt mensen meteen weer gaan stralen. Er wordt weer meer gesproken. Ze komen eigenlijk een beetje als duffe vogeltjes aan. En als je dan een dag met z'n allen hier op het eiland bent, je bent buiten bezig, ja, dan worden mensen gewoon weer actiever. En dan zie je ook weer hun eetlust toenemen. Eigenlijk zijn ze aan het eind van de dag een ander mens geworden. Ja, het probleem met opruimen is altijd natuurlijk van hoe meer je ermee bezig bent en hoe beter je kijkt, hoe meer je ook ziet liggen. Het was een zwaar jaar, zeker voor de cliënten, zegt hij. Vooral toen de dagbesteding dichtging en contacten minder werden. Mensen worden teruggetrokken, ze zijn minder aanwezig. Op een gegeven moment gaan ze zelfs wel depressieve klachten vertonen, dat ze minder gaan eten. Soms proberen ze het nog wel zelf een beetje verborgen te houden, maar je ziet gewoon. Kijk, onze cliënten is toch al geen groep die erg overloopt in energie, maar dat het nog minder wordt en dat het nog moeilijker van hun wordt om hun eigen structuur vast te houden. Zeeuwse Gronden heeft niet te maken gehad met grote uitbraken. En dat komt volgens Van Blarikom door de organisatiestructuur. Voor mij is de belangrijke les, dat is eigenlijk de kleinschaligheid. Zeeuwse Gronden is een kleinschalige instelling, we hebben kleinschalige woonvormen. En dan zie je juist bij een gevaar als dit, waar de kans op besmetting groot is, dat als je kleinschalige vormen van zorg hebt, dat je ook kan voorkomen dat er grote besmettingen ontstaan. Dus het is natuurlijk kleinschalig is nooit opgezet voor deze tijd, maar het komt nu wel heel goed uit.
Hij heeft voor zijn eigen personeel en cliënten en eigenlijk voor heel Zeeland een boodschap. Zoek de natuur op. Het voorjaar is vandaag gekomen. Dus het is gewoon veel wandelen, hier met paarden bezig zijn, karweitjes doen en op die manier gezond blijven. Hebben we weer een mooi en aangenaam eiland erbij. Het was opnieuw een dag van uiterste natte sneeuw en hagelbuien werden afgewisseld met zonnige momenten. En ook de komende dagen blijven wisselvallig, al lijkt het donderdag wel iets beter te worden. Tegen het einde van de week daalt de temperatuur weer. En een uitgebreider weerbericht volgt straks na het nieuws van de andere regionale omroepen in ons land. Nog een hele fijne dinsdagavond.